volgende ritme gaan we 3 keer die bezem achter elkaar spelen. Ja, 3 keer. Dus, om het ritme even uit te leggen, je speelt eerst met 1 bezem, dan 1 snare, dan gelijk daarna de bezem, en die doe je 3 keer. En dan heb je gelijk weer de snare. Ja, ik hoor je denken. Ik ga eerst beginnen met oefeningen, en dan vanzelf komen we er wel uit. Doen we eerst alles wat ik zeg, doe je de haaien erbij. Dus deze, die gaat de hele tijd meedoen. Dus we doen nu, om te beginnen, snare, bass. Oké. Okay. Snare, bass. Snare, bass. Doe maar lekker mee. Snare, bass. Snare, bass. Snare, bass. Dus je 2 handen en dan je rechtervoet. Snare, bass. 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 Oké, gaan we nu 2 bases doen. Bass, bass. Snare, bass, bass. Snare, bass, bass. Snare, bass, bass. Snare, bass, bass. Let op dat je na de snare gelijk met de bassdrum begint. Hè? Dus niet alleen een hi-hat. Gewoon alles wat we nu spelen is snare, bass, bass. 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 Oké, okay, nu 3 keer bassdrum. Snare, bass, bass, bass. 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 Oké. Okay. Luister, nu hebben we alleen dat tussenstukje. Precies in het midden, dat hebben we nu geoefend. Dus ik ga nu vanaf het begin beginnen. En doe even kijken, even luisteren. En als je snapt, doe je mee. Dus laat mij eerst even spelen. Dan kan je even luisteren. Want als jij er doorheen gaat spelen, dan hoor je niet meer goed wat ik aan het doen ben. Oké, okay, gaan we. 1 en 2 en 3 en 4 en 1. En 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4 en dus je hebt de bass, 1 keer snare en dan 3 keer bassdrum. En we 1 keer snare. 1, 2, en 3, en 4. En 1, en 2, en 3, en 4. En 1, en 2, en 3, en 4. En 1, en 2, en 3. En 4. En 1. En 2. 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 En 3 en 4 en 1 en 2 en 3 en 4. Kijk, als je nou door hebt, ga niet sneller. Probeer even bij me te blijven. Ik doe dat expres langzaam. Zodat het echt goed in je
in je koppie gaat zitten. En dan als het eenmaal goed erin zit, dan gaan we sneller. 1 en 2 en 3 en 4 en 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 nu gaan we wat sneller, maar let op dat je na die snare gelijk de bass doet. Dus 1 en 2 bass, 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 snare. 1 keer bass, snare, 3 keer bass drum en weer snare. 1, 2 en 3 en 4. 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 Let op dat je hi-hat ook door blijft gaan. Je speelt de hele tijd door, hè? 1, 2 en 3 en 4. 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 1 en 3 en 4. 1, 2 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 en 3 en 4. Oké, nog maar een klein beetje sneller nog. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Nou, als je hem zo snel kan spelen, ben je lekker bezig. 2, 3, 4. Goh, zo. Luister, een fout die ik heel veel zie, is dat je naar de 1 en 2 doe je hier een hi-hat. Moet je even op dat. Moet je niet doen, want dan maak je daar een slag extra tussen. Zit je wel 9/8 maat spelen, is wel heel dik. Maar is niet de bedoeling. Dus 1 en 2, gelijk de bassdrum erachteraan. Ja? Nou, lekker oefenen. En nogmaals, gaat dat te snel, even terugspoelen. En probeer hem ook eens alleen. Gewoon alleen maar op de noten. Dus bovenaan staan de kruisjes. Nootje eronder is je snare. En helemaal onderaan de notenbalk, dat is de bassdrum. Nou, lekker oefenen. Tot de volgende les. Doei!